Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Het is vrijdag, 10 april. Dit is Bient Sport. Mooi Gerrit Bos van het Fries Dagblad, maar Barend Beltman van RTV Noord en Klaas-Jan Bos van RTV Noord-Holland. Zo vooruit naar Greensteen, Cambuur en Heerenveen AZ. En ik hier toch objectieve sportverslagjouwers aan tafel te hebben, ont ik deze beelden van Oude Noorwegen zeg. Historische avond in Euroborg, Barend Beltman. 3-0 overwinning op Excelsior, halve finale van de beker. Ja. We gaan naar de Kuip. En we gaan met de trekker naar Madrid. En we gaan met de trekker naar Madrid. Rotterdam. Ja, maar dat was jij, hè? Dat is de vraag of dat zo is, hoor, jongens. Maar hoe groot wie de ontlading, de oude van die wedstrijd, de hele finale in Excelsior? Nou ja, dat kun je wel voorstellen. Het was natuurlijk super. Dus, het was een beetje carnaval, Koninginnedag, Koningsdag. Groningen liep uit. Ja, en dat resulteert dan in een overwinning. Dus ja, dat was natuurlijk feest en een ontlading. En zeker omdat de eerste helft niet echt geweldig was. Ze hadden iets betere kansen. Dus dat was feest. Ja, en van Hindorf, dat we ook bist als oordspeler, dat is de oordspeler van de FC Greens. Ja. Ja, want we hadden nog een plaatje van Dijn. Oh ja? Jazeker. Kom maar hier. Barend Beltman. Dit is mijn lieve. Dat was een pruik trouwens, hoor. Ja, ongetwijfeld. Maar de laatste keer dat Greens in de bekerfinale stier, toen stier je ook nog op een bank, net mij, toch? Ik zat wel vaker op de bank. Maar het was volgens mij 89. PSV, hè? Ja, het was PSV. En het werd... Ja, weet je hem nog, de wedstrijd? Ja. En wie speelde er onder Maar de Kuip was heel leeg. Ja, wonderlijk. Ja. En weet je wat ik laatst nog hoorde? Dat het zo was dat het een van de eerste keren was dat het daarna vast in de Kuip. De eerste keer dat het in de Kuip was en daarna bleef dat in de Kuip. Want daarvoor zochten steeds verschillende stadions. Ik weet niet of dat de reden was, maar 9000 hoorde ik op, 9 of 10. Ja, was het niks. Nee, hoe is het mogelijk? Ja. Hey, trouwens, Gerard, want had het ook nog gevolgd van Cambuur? Want we krijgen nou dus de bekerfinale. PEC, Zwolle, Chin, de FC Greens. Ik denk dat de gemiddelde Cambuur supporter, die is denk ik van PEC Zwolle. Nou, dat denk ik net, dat weet ik wel zeker. Ja, lees even uit. Nou, zo, Fjouwer tot en mijn zoon, die spelen play-offs voor Europa League. Als Zwolle bij Fjouwer tot en mijn zoon eindigt, die kans is groter dan dat Greens dat wordt. Ja, en Zwolle wint de beker, dan doet de nummer 8 ik mee aan de play-offs. En Cambuur wil graag 8e worden, dus op die manier aan de play-offs meedoen. Ja, en zonder zit er eigenlijk alleen Marine van Cambuur. Dat God maar Heerenveen is nog 6 punten. Nou ja, Henk de Jong, die heeft er wel vertrouwen in, maar die heeft wel gauw overal vertrouwen in. Maar ik denk dat je realistisch bent, dat 8e zo wel heel mooi is natuurlijk. Ja. Hey, en dan even hoe de wedstrijd die dan op het programma staat nou, Greens, Chin, Cambuur. Wat mooi we daarvan verwacht je? Ja, ik denk dat Groningen stiekem toch nog wel even naar die 8e plaats kijkt, hoor. Ja. Weet je hoeveel punten het scheelt met Cambuur? Ja, 3. 3 maar. Ja, daarom. Dat is niet zoveel, hoor. En aan de andere kant, ze dompelen zich helemaal onder in die bekervreugde nu. Maar ik denk dat Van der Looy ze wel even bij de strot pakt. Zegt, jongens, kijk eens even naar die plek 8. Ja, en het grappige is dan, ik ben ook jeugdtrainer geweest en na afloop weet je het of je het goed hebt gedaan. Van tevoren natuurlijk niet. Ja, Van Gaal wel met plan A, B en C en weet ik allemaal wat die zijn. Maar dat zei hij ook na afloop, hè. En dan denk ik, jongens, we moeten nou wel scherp zijn, weet je wel. Want Cambuur dit en we moeten... Ja, dat weten die jongens wel. Je zou het ook eens om kunnen draaien. Hè, dat je zegt, jongens, we staan in de finale. Je weet, het is maar 3 puntjes. Het is lekker weer. Ga lekker voetballen. Je zou het dus moeten proberen. En dat heb ik niet van mezelf. En dat was een of andere bekende psycholoog. En die heeft dat wel eens getest. Ja. En dan zijn de resultaten niet minder. Hè, dus als je te graag wil... oude Groningse wijsheid, dan krijg je geen verkering. Die scrollen we even op, jongens. Als je te graag wil, krijg je geen verkering. Dus je moet wel gefocust zijn, maar je moet ontspannen zijn. Hè? Dus misschien dat het scheelt, maar dat kun je achteraf pas bepalen. Ontspannen, in elk geval, wie kan bijvoorbeeld jij dit seizoen. Want laten we even zien, dezelfde wedstrijd, maar doe in Ljouwert. 9600 enthousiaste Friese, helaas dus geen supporters van FC Groningen aanwezig. Roesnak neemt hem geweldig aan en rondt het schitterend af. Op Betje uit stand. Oh, wat een mooie goal. De voorzet is uitstekend en daar is het 3-0 van de streek.
Ja, 3-0 was het maar een zeer bepalende rol eigenlijk van Roesnak. Roesnak heeft nou de oerstap dus maken naar de FC Grains. Hoe doet hij het eigenlijk? Hij is een goede voetballer hoor. En hij begint nou te voetballen. Dus dat is wel heel leuk om te zien. Kijk, je moet ook, we hadden het van tevoren leven met de andere wijze mannen, de andere bedweters, net als ik. Dat je zegt, hoe kan het gaan dat het soms net wel even klikt met een speler bij een club en dan gaat hij naar een andere club en dan klikt het net niet, of andersom. Soms moet je even geluk hebben dat je een actie maakt en hij zit. De jongen van Oet bij Heerenveen, dat je zegt, hij scoort niet, wil niet naar Heracles geloof ik. Hij schiet er 3 in en woem, je krijgt een boost. Als een bal die de tegen Excelsior inschiet, dat geeft zoveel vertrouwen. Ja, natuurlijk. Weet je, dat is echt niet zo fijn. Ja, dat is zo fijn. En zelfs op hoog niveau, dus Eredivisie of misschien nog wel hoger niveau, heb ik ook wel eens een keer gehoord, is het ook belangrijk dat je dat vertrouwen krijgt dat hij erin gaat. Het is een goede voetballer en hij komt losser, dus niet alleen maar aan de lijn zoals hij in het begin stond. Dan denk ik, man, ga lekker op reis. Maar ze hebben, en dat doet hij nou en dat doet hij goed hoor. Heeft hij die vrijheid wel genoeg bij Groningen? Want bij Cambuur was hij de man. Ja. Dan kon je hem de bal geven en dan mocht hij doen wat hij ermee wilde. En dat was heel vaak iets goeds. Ja. Maar bij Groningen heb je natuurlijk ook nog Sherry, De Leeuw. Ja. Hoe verhoudt zich dat tot elkaar? Ja, kijk, wat je nu hebt, en dat is wel aardig, dat je die Burnett op linksback hebt, dat een kleine mannetje. Die doet het goed, leuk spelertje. Doet een beetje als een computerspelletje. Een grappig mannetje. Die komt vaak op waardoor hij naar binnen komt. Of hij gaat naar binnen waardoor hij dat die Sherry door kan lopen. Dus dat is prettig voor die linksback. En hij heeft daardoor ook wat meer vrijheid om te voetballen. Dus dat is ook leuk. En misschien heeft hij het ook wel genomen. Of de opdracht van de trainer, dat weet ik niet. Maar nogmaals, in het begin stond hij echt aan die linkerkant. Dan denk ik, nee, je bent geen linksbuitenman. Het doel is 100 doelpunten maken. En jij kunt goed voetballen. Blijf nou niet daar staan. En hij komt nu letterlijk steeds meer naar binnen. Speelt vrijer. Als verkapte nummer 10. Ik moet wel zeggen dat ik wel vind dat FC Groningen wel wat ondermaats presteert in de Eredivisie. Hoor. Als je kijkt naar wat voor ploeg ze hebben, dan mogen ze blij zijn. AZ heeft het ook gehad natuurlijk 2 seizoenen geleden. Ze hadden een dramatisch seizoen en dan pakken ze dan die beker. Iedereen vergeet dat. Ze hebben een fantastisch middenveld toch eigenlijk. Met Tibbeling, met Roesnak, met Sherry. Als je dat gewoon ziet, dan denk ik van het valt mij eigenlijk vies tegen. Wat Groningen dit seizoen doet. Nee, maar daar ben ik wel deels met je eens hoor. Nou, dus in Cambuur. Zullen we even zien wat Van der Looy daar hoe uit? Nou, Cambuur kan gewoon goed voetballen. Als je de tijd en ruimte geeft, kunnen ze voetballen. Daarnaast hebben ze veel snelheid, veel loopvermogen. Dus gewoon een ploeg die prima in elkaar zit. En compliment aan hun dat ze nog steeds op plek 8 staan. Op dit tijdstip, vlak voor het eind van de competitie. En aan ons om hun flink aan te pakken aankomende zondag. Ja, Gerard, hij begint met de complimenten. Dat krijgt Cambuur wel vaker, hè, dit seizoen, de complimenten. Ja, nou ja, dat dwingen ze wel aan. Dat is een soort on de bal ben ik. Cambuur die het leuk op 2 meeste balbezit van de hele Eredivisie. Dus dan liep het ook vaak alsof je heel erg sterk bent. Balbezit zei natuurlijk net alles, dus maar wat voor rendement dat je eruit haalt. Maar ik ben wel benieuwd hoe Grains dat dan oppakt in de thuiswedstrijd. Want Grains, dat is vooral gevaarlijk van mijn gevoel, maar dat weet Barend misschien nog beter. Toch de vuurkracht, zeg maar. De meesten mijn goed schat in de veld. Dus ik ben benieuwd dat ze Cambuur komen letten. Ik ben benieuwd dat Cambuur een beetje zakelijk speelt. Wat zul Grains dan? Zul Grains compact spelen? Nee. Kijk, mede met de wat minder prestaties wat jij terecht zei, is dat je, en daar werd je ook zo gek van 2 controleurs. Hè, op de gemiddelde trein of tram zit er al 0. Dat is gewoon digitaal hoor, of met een kaartje. En zelfs bij thuiswedstrijden had je dus een 4-mansverdediging. En dan had je nog 2 man ervoor, die dan ook niet mee naar voren gingen. Kijk, we hebben nou die Tibbeling daar gekregen. Dat is een hele goede voetballer. Dus aan de bal. Verdedigt hij al een beetje mee? Nee, maar laten we zeggen, als we over balbezit praten, nee. Kijk, het voordeel is ook als je 10, 15 meter naar voren speelt, dan zal echt wel eentje meegaan hoor. Ja. En dan is de afstand naar je eigen goal wat minder ver. Dus misschien wat minder gevaarlijk. En Kieftenbel doet daar het stofzuigerwerk en hij voetbalt daar meer. En daardoor voetballen wij wat makkelijker en wat verder naar voren. Nou, en dat is wel heel erg prettig. Dan hebben we dat commentaar gekregen. Dus dan zal hij wel denken, nou dan moeten we inderdaad maar wat verder naar voren. Ja, het is minder gevaarlijk als je verder naar voren speelt. Ja, misschien met Messi bij de tegenstander wordt het wat link, maar dat is nog de vraag. Dus ik denk inderdaad, antwoord op je vraag, ja natuurlijk gaan wij wat verder naar voren, wij Groningen. Ja, precies. Nou, dat zult een hele offensieve wedstrijd worden, want dat zult Cambuur na elke dag een act van. Trouwens, aan werd de quiz en mij als prijs dit shirt van uw eigen favoriete Cambuurspeler. En dat is dan vanzelfs, hè? Berend Schootstra. Berend Schootstra. Collectors item. Een collectors item. Maar nou eerst mijn club en Joet geven we op visite bij de tennisclub Nijloon in Ljouwert.
waren heel veel luiden nog omheen. Die komen ook wel weer, die spelen zelf of die komen voor andere partijen. Maar wij steunen elkaar. Er zijn ook al een aantal die met op een andere baan, maar die maken dat even met. En ja, dat zie je. Dit is recreatief, maar hier staan ook een paar jongens die op hoog niveau spelen. Nou, die staan hier ook gewoon bij. Dat is gewoon een fantastische sfeer. En dat koester je. Mijn kinderen die spelen hier ook en dus het is wel een deel van je leven, het is dichtbij. Hè. Ik ben een echte Huizemer, dus ik is er op fietsje heen en ja, het betekent heel veel. Ik merk het nu in het jubileumjaar, want je haalt heel veel herinneringen op en dan denk je, jee, Kremel, wat hebben we hier een boel beleefd. En dan is dat wel iets wat bij jou zit. Dat vind ik heerlijk. Dus dan pak je die eerste zo makkelijk. Ja, oplopen ook. Ja. Dan, ja, maar toen wist ik ook wel, dat heel veel van leuk balletjes. Ja. Maar er komt ook meer aan de veeg. Het actieve. Nou, oké jongens. Kom op. Oh, het ging soms zo lekker. We zitten elkaar ook een beetje te jammen tussendoor en wij kennen elkaar. We hebben 2 jaar geleden ook al tegen elkaar gespeeld. Toen hebben wij volgens mij met 3-2 won en nu met 3-2 verloren. Maar zodra we daar ook zitten en we gaan even wat drinken, dan ben je dat ook vergeten. Een pasje. Ja, 6-2 onvertelbaar. Kijk, dit is waar je naartoe werkt en de ene keer dan zit je hier wat makkelijker, want dan heb je gewonnen en nu hebben we verloren, maar ja, dat maakt niet uit. Ik zit recht tegenover de vrouw die aan de andere kant van dit stond, maar dat is ook het mooie. Kijk, en op de baan ben je elkaars tegenstander en dan moet je er ook voor gaan. Maar dit is gewoon, daarom speel je ook op zaterdag en dan ben je met elkaar bezig. Nou kun je gewoon een biertje of een cola. Ja. Lekker. Proost. Ja, dank je. En proost. Moet je ook Club eens een keer in de spotlights? Mail dan naar bient@omroepfriesland.nl. Klaas-Jan, ja. De wedstrijd van Takkoms en Moornal. Heerenveentje in AZ. Wat zit er eigenlijk op het spel? Want beide ploegen zijn toch eigenlijk zo goed als wissel van deelname aan de play-offs. Ja, zou je zeggen. Ja, nou, ik was vanmiddag bij AZ. Ook die vraag aan John van der Brom gesteld. En ja, ik heb het gevoel dat AZ wat gaat experimenteren. Ze gaan al vast bezig met die play-offs. De plaats 3 hebben ze opgegeven. En Van der Brom zei heel duidelijk van, wij moeten oppassen dat we in de play-offs niet door een ondergrens gaan. Dat wil AZ nog wel eens doen. En als je dan op een gegeven moment een wedstrijd met 3-4 doelpunten verliest, dan ben je klaar. En ik verwacht dat ze tegen Heerenveen wat verdedigender spelen dan normaal. Iets compacter. Misschien omdat ze zien dat het resultaat opsmieten kind, zoals bijvoorbeeld NAC Breda. Ja, nou ja, dat denk ik eigenlijk wel. Ze gaan sowieso wel wat wijzigen. Hoed speelt weer niet. Wuitens, normale vervanger, speelt ook niet. Dus Lucassen die moet er weer staan, na Schouwenleeuw. Nou ja, die was niet al te gelukkig vorige week tegen Feyenoord met zijn eigen doelpunt. Ik denk Johansson gaat weer spelen. Ik denk dat hij voor Hupperts kiest voorin. Dus er zijn wel wat wijzigingen. En ik ben heel benieuwd wat hij bij de backposities doet. Want zijn natuurlijk wel Johansson en Paulsen zijn backs die maar komen en komen. Vlucht er heel die doorheen. Ja. Heeft die trainer daar nog wat over gezegd? Van we gaan inderdaad wat rustiger aan? Ja. Okay. Ja, dus ik verwacht een wat defensiever AZ dan normaal. Oh, en daar is Van Basten mee eens? Ja. Dat is mooi. Meneer Van Basten? Ja, nou, Van Basten is wel... Ik merk gewoon dat hij gewoon opgelucht is, lijkt het wel. Vandaag ook, hij staat echt nog 3 kwartier met de spitsen
Na de training is hij nog bezig. En een plezier en een lol. En gek genoeg past dit beter. Dat is heel apart. Ja, maar ik denk dat een goede assistent, met alle respect, minstens zo belangrijk is, zo niet belangrijker. Hij pakt de vraag trouwens wel veel van de training mee. Maar niet je energie steken in schema's maken, in pionnen neerzetten, in weet ik allemaal wat voor flauw. Wat ik wel jammer vind, John van der Brom doet het alleraardigst natuurlijk bij AZ, maar als je dan iemand voor de camera hebt en spreekt, dat weten jullie hier in Friesland ook, en dan is Van Basten toch altijd wel, heeft iets archaïs. Weet je, een fantastisch ding, boert vanzelfs van de club. Wat mij mooi opvalt, is dat hij toch nog de oerstap maken heeft naar AZ, eigenlijk, want in de uitwedstrijd in Cambuur, vorig seizoen, die verleer Heerenveen doe, en een dag later stiet er op het kantoor bij Jelko van der Wiel en zei van, ja, ik heb het gewoon niet in de vingers. Ja. Nee. Ja. En hij hoort er eigenlijk mee op. En een paar maand later tekent hij contract bij AZ. Hij is daar ook heel erg mee bezig geweest. Hè. Hij heeft ook van die coachings, in zo'n coachingstraject gezeten daarin. Ook in Noord-Holland, in Limmen volgens mij. Weet je, dus hij is heel erg met zichzelf bezig. Wat kan ik wel, wat kan ik niet? Ja. En ja, ik moet zeggen, wie schopt er nou van bondscoach tot assistent-trainer van AZ? En wereldvoetballer van het jaar daarvoor nog. Gouden ballen. Uitermate slimme actie en een zeer dapper actie. Ik moet wel geweldig, zeggen, echt geweldig. Ik ben heel benieuwd naar zijn volgende stap. Want hij heeft nog... Assistent van assistent, denk ik. Nog even nog een stapje lager. Nee, je weet niet wat hij gaat doen. Weet je? En hij heeft nu ook hij wil nog een jaar door. Hij wil het contract gewoon afmaken. Hij is daar gelukkig. Het is wel fascinerend. Ja, fascinerend. Hij kreeg veel hooggelach toen het heel allemaal zo liep en hij die stap maakt. Maar je moet diepe bewondering hebben voor de durf en de zelfkennis dat hij dat doet. Dat valt alleen maar te prijzen. Ja, maar gek genoeg, hij heeft nog steeds het aura van Basten. En dat komt voor mij niet omdat hij die wereldvoetballer van vroeger was, maar meer vanwege zijn manier van communiceren. Nou, we hebben het helpt natuurlijk dat je zo'n wereldspits was. Maar de manier waarop hij omgaat met situaties, ik denk dat hem zo'n amabel persoon maakt. Nee, maar dat ben ik wel met je eens. Maar kijk, als jij een glazenwasser hebt bijvoorbeeld die wat wonderlijk reageert, dan denk je, nou, die spoort niet helemaal. Als hij het doet, dan is dat aura heeft hij inderdaad. Maar de kern is wel dat hij fenomenaal was als voetbal. Als je hem ziet, dan denk je toch gelijk... Wow. Ja, maar het is niet alleen, het was wel grappig. Een paar weken geleden opende hij een soort AZ-tour op school. En was op een school van bijzonder onderwijs. Die kinderen zijn 11, 12 jaar, moeilijk op voetbaar. En Van Basten die ging daar zo mooi mee om. En hij vergeleek zichzelf nog met een hond als voetballer. Want als er dan een stok weg werd gegooid, dan ging die hond erachteraan. En dan pakte hij. Hij wilde op dezelfde manier met sport omgaan. Die kinderen die kennen hem dus helemaal niet. Weet je, eigenlijk. Nee. Maar door de entourage hadden ze wel door van, hier is iets bijzonders. En dan zie je toch dat hij vol de aandacht krijgt. Dat vind ik wel... Dat is toch een kwaliteit. We beginnen even waarom naar de wedstrijd. Want daar is Van Basten natuurlijk wel bij als assistent-trainer. Maar eventjes, om wat in de sfeer te komen, we pakken de wedstrijd van dit seizoen er toch nog even bij. Goed, keurig weggedraaid van Buitens. Gouden Leeuw er nog wel aan tussen, maar dan is het toch uiteindelijk raak. Ziekgraaf is de man die scoort. Even gekeken. Muren. Het is een penalty, hoor. Wanneer moet je dan wel een penalty krijgen? Ja, dit seizoen in Alkmaar de 1-0 winning toch een doelpunt van Deli Sinkgraven. Beter uit, hè, vaak AZ. Beter, ja? Ja, en op kunstgras. Dan zijn ze goed. Dan is het goed? Ja, echt waar. Dan zijn ze, volgens mij hebben ze bijna alles gewonnen op kunstgras en uit. Echt hier? Ja, maar AZ is een goede ploeg op de omschakeling met die opkomende backs. En dat nou thuis of uit, maar dat leidt hun. Ze missen wel een spits. Wat zouden ze die denk ik graag hebben? Ja. Want Heerenveen mist ook in. Dat is Doken Smit. Dat is een jongen die het eigenlijk oeral inzetbaar is. Hè, de ideale 12e man. Er komt misschien het debuut aan van Jeremiah Sint-Juste. Want hij krijgt wellicht de vakker Boppe Kenny Otikba. Ik vreeg het ook, want ik hier bij de training van de morgen bij Dwight Rodevegers. Hij reageerde een beetje geagiteerd. Dat weet je. Ik weet niet waarom jij dat zo de focus op legt, maar ik ga niks bekendmaken. Want ik ga eerst met mijn groep, eerst met de medici praten, dan met de jongens praten. Hoe ze zich voelen en dan gaan we beslissingen nemen. Maar wat zijn de grote verschillen tussen de beide centrale verdedigers? Nou, de ene is echt een fysiek sterke speler die kan koppen, die behoorlijk snel is. En de andere is veel meer is een jonge jongen, onervaren. Mag nog in de A-jeugd spelen,
Maar hij heeft wel kwaliteiten. Hij heeft wel voetbalkwaliteiten. Ja, jongens, wat de terugslag, Jan? Nou, hij speelt het dus. Want dat hij zo reageert, dan is het ook gelijk. Dat is het lot van de clubwatcher. Van de week stond er volgens mij nog een stuk in de voorskamp. Ik had dus een beetje hetzelfde. Want John van der Brom, ik zag op die training dat Johansson volgens mij in de spits komt te staan en Muren niet. Dus je vraagt ernaar, hè? Maar geen reactie. En ik sprak Robert Muren ook voor een portretje. Muren versus Veerman, 2 Volendammers. En die Muren zegt, ik zei, speel jij? Nee, ik sta er niet in. De basis is net naar binnen gegaan. Dan weet je het. Ja, dankjewel. Dus, dankjewel. Ja, dankjewel. Maar dat is toch een hele normale vraag van je? Ja, dus hij is geacteerd en geïriteerd voor wat? Ik zou zeggen, leuk, ik heb 2 keuzes. Ja, maar ik ga jou niks vertellen. Maar trouwens wel een Lodeweegs. Maar toen ik begon als verslaggever, ik ben bij Radio Noord begonnen ooit. En een van mijn eerste klussen, Groningen had verloren van RKC. Ik mocht voor het eerst FC Groningen doen en Lodeweegs was trainer. En dat bleek achteraf zijn laatste wedstrijd te zijn. Okay. Dus toen moest ik op een gegeven moment Lodewegs interviewen live op Radio Noord. En iedereen wist al wel van, er waren witte zakdoekjes en weet ik wat. Ik was nooit zo zenuwachtig. Maar het bizarre was, dan loop je terug naar het Martini-Kerkhof. Daar zat Radio Noord toen nog. En toen ben ik nog wel achterna gezeten door wat Groningen-fans. Ja, want de boodschappen krijgen wel eens de schuld. Don't blame the messenger. Ja, dat is me erg bijgebleven. Daarna kwam Ron Jans en Henk de Jong, weet je. Maar dat is, als ik Lodewegens zie, dan denk ik meteen... En andersom ook. Het is ook Keta bij het Oosterparkstadion. Oh god. Oh, daar heb je hem weer. Jongens, het is weer tijd voor de quiz. Sjoerd Hielendal in het raam van, je verwacht het net, Berend Schootstra. Dan de Grutte Berend Schootstra quiz. En de vraag is, hokkerspeler in de Cambuur-selectie had rechtnummer 24. Is dat A, Michiel Hemmen? Is het B, Berend Schootstra? Of is het C, Mart Dijkstra? Mail je antwoord vaarwaartje naar bient@omroepfriesland.nl en win! Ja, en win dit originele wedstrijdshirt van Berend Schootstra zelfs. Maar recht nummer 24. Maar goed, de winnaar van de quiz van Vliendenwiek is trouwens Hendrik Tarema. Zit nou onder in beeld. Hij komt uit Kortse en hij wint 2 kaartjes voor de wedstrijd van morgen. Heerenveen, Chin AZ. Dit weekend doen we vanzelfs ook weer verslag op de radio van de beide Frieske betellen voetbalorganisaties. Ik zelf zit morgen bij Heerenveen AZ om van 7:45 van alles op de hechter te houden ongeveer die wedstrijd. En Koos Wieling links in beeld. En Timo Jepkema zit een letter in de Euroborg om verslag te doen van de Mannelijke Twaststrijd. FC Grace, Chin, Cambuur. De halve finale. Chin Excelsior. Had dat Grace zo volle energie kosten dat het morgen of snel een hele makkelijke klus was voor Cambuur? Ja, eitje. Een eitje? Ja. Nee, natuurlijk niet. Ik zeg, dat zei ik net, dat zie je in de afloop van de wedstrijd. Maar ik denk wel dat het energie geeft. En dat het, zou energie moeten geven. Nou, dat zou energie moeten geven. Nee, maar het geeft wel energie. Dus mensen zijn vrolijker. Een lekker gevoel dat je weer ergens naartoe kan naar een letterlijke finale. Ja, natuurlijk is dat leuk voor een ploeg. In plaats van een domper, dat je gadverdamme. Maar als Van der Looy het nou in de kopjes krijgt, dat ze denkt van, nou, mocht je die finale verliezen, dan hebben we misschien nog een kans op die 8e plek. Ja. Dat moet hij wel, maar die jongens zijn niet gek, hè? Psychologie van de koude grond. Nee, soms is heel simpele psychologie werkt ook prima. Aan het eind van de cirkel zit het dicht bij elkaar. Maar natuurlijk ben ik het met je eens. Maar die jongens die weten dat toch? Je gaat er niet zeggen, jongens, denk erom wel winnen, hè? Tweede, het is goed dat je het zegt. Ja. Maar daar heb ik even niet aan gedaad. Maar dat is flauw. Heel kwijt nog, jongens, even een uitslag. Ik heb naast de op internet, dat weten de meesten natuurlijk zeggen. Maar even heel kwijt nog even een uitslag. Heerenveen AZ? 2-1. Nou, definitief 0-0. Heerenveen AZ. 0-0. Heerenveen AZ 0-0. 2-2. 2-2. Grace Cambuur. Nee, Heerenveen is 2-2. En Groningen Cambuur is 2-0. Oké, heren, tegen tank. Ons Safir, deze Bean Sport manje, dan ben we er weer. Maar een gewone Bean, dan zullen we onderhouden weer op paard mij aard. Op internet gaan we, dat weet je nog even terug. Zorg ervoor op omroepfriesland.nl/Bean. Van nu verst een heel goed weekend te wensen. Dag. Jag tror att Cambuur förlorar med 1-0 mot Groningen och Simon Tibbling gör målet och Henk de Jong kommer vara jätteledsen för att hans lag förlorar. Beant Sport, waar het mij mogelijk maakt door Friesland lies.